we hebben live naaktmodellen die voor ons staan, zoals ook in een echte naaktmodelteken-workshop waar je met houtskool en met papier aan de gang gaat. Maar in plaats van houtskool en papier pak je dan nu je laptop erbij, je pakt deze online tools erbij en je gaat beschrijven welke poses je voor je ziet van het menselijk naaktmodel. Die probeer je te omschrijven in je prompt en dan te kijken wat het algoritme je teruggeeft. We gaan dit vandaag ook zelf proberen. En daar heb ik graag de modellen voor nodig om alvast te gaan klaarzitten. Dus met die textuele instructie laat je zien, vraag je aan de machine, ik wil dit graag zien. Vertaal dit in een plaatje voor me. En dan maakt die tool een plaatje. Ja, dat heet dan een synthetisch beeld. Een naakte vrouw ligt met haar bovenlichaam op een blok van 60 centimeter hoog. Ja, en dan hebben we hier ergens... Mooi, hè? Dus in plaats van kijken hoe het licht valt, moet je, en dat vertalen van houtskool op papier, moet je nu dat gaan beschrijven aan de machine. Dus er is een bepaalde taal nodig waarop het algoritme begrijpt wat jij zoekt. En dat is even zoeken. Dat is een interessante wisselwerking met jou als mens en de machine. En daar komen vaak ook gekke dingen uit voort. Ja, ik vind het super interessant en ik ben vast van plan om hiermee verder te gaan. Vooral is het heel fascinerend om te merken hoe je een beschrijving kunt laten omzetten in een beeld. En hoe zo'n beschrijving dan ook weer aan bepaalde wetmatigheden moet gaan voldoen. Om het effect wat je wilt bereiken, om dat ook daadwerkelijk te bereiken. Maar aan de andere kant, laat het je ook voortdurend verrassen. Waar we tegenaan lopen met naakt genereren met AI is dat we duidelijk zien dat de data waarop deze modellen getraind zijn veelal porno is. En dus vaak een heel erg overdreven beeld geeft van het lichaam. Waar dat eigenlijk het normale lichaam vrij lastig is om eruit te krijgen. Ja.